Ja, het is te gek dat je nou hier gewoon bijna 50 festivals staat. Eigen club toe hebt waar mensen voor jou komen. Het is gewoon letterlijk gewoon een droom die uitkomt. En dat is gewoon iets waar ik heel mijn leven al van heb gehoopt. Van, ah, hopelijk kan ik dat gaan doen. Dankjewel voor het komen, dankjewel voor alles. Dankjewel voor mijn droom waarmaken. Ja, dit is rock'n'roll, hè. Kom hier op. Rock'n'roll, ik kan niet. Ik voel me wel een sukkel dat ik hier niet echt allemaal flessen drank heb en zo. We hebben popmuziek. Ja, man. Ik heb niet echt een voorbereiding of zo. Meestal is mijn voorbereiding is gewoon even eten. Dus we gaan even wat halen, lekker in de stad. Tas inpakken. Maar ik denk dat dit wel vet is. Het is wel warm. En eigenlijk gewoon een beetje chillen met je gamen of serietje kijken. Niet te veel doen. Je moet vanavond pas aanstaan en vanmiddag nog niet. Is hij dicht? Dat meen je niet. Hij is dicht. Worstenbroodje aan. Gaan we vandaan. Een nieuwe artwork voor de Sims. Ja, de W van worstenbroodje? Ja, W. Dubbel W. Yes. Dubbel W. Dit is een van mijn eerste bijbaantjes geweest. En dit is al het winkeltje van Den Bosch. Dus deze dicht is ook gek. Ja, is ook gek. Doe mee? Ja. Mijn favoriete collega werkt hier wel. Toen is het goed. Hey! Kom. Dat is een broodje ding. Hoor ik jou op de radio? Dus ik denk, oh, ik kan onze collega. Ja, ik zei net al dat ik hier heb gewerkt. Nou, leef jij? Ja, ik ga scheppen. Ja, allemaal lieve collega's, maar Flemming is wel bijzonder. Oh shit, no. Dat is een van mijn beste maatjes. Je kunt iedereen tegen hem. Yeah. Ja, doei jongen, echt vreselijk dit. Laatste. Ja, hadden we. Nog steeds geen idee dat we dadelijk voor 3000 man staan. We zijn er. Oké, okay, kom eraan, joh. Yo, yo, yo. Ja, het zijn de grote zalen. Ik vind het toch spannend, want de 3000 man die vandaag komen hebben gewoon ticket geboekt, avond vrijgemaakt, vervoer geregeld. Dus er zit zoveel geregel en moeite in, dat het enige wat wij kunnen doen is er echt een fantastische avond geven. In dat opzicht ben ik wel best wel perfectionistisch, want ik wil gewoon dat die show gewoon echt klopt van A tot Z. Bescheiden zaal, hey, dat is normaal, hoor. Jong bro. Is het goed? Ja, man. Zo, lijkt het, hè? Dit is de manager. One and only double T. Ik heb nog steeds gewoon die flashbacks van school dat we hier dan waren. En dat we hier gewoon aan het kijken waren naar zijn internationale artiest en iedereen losging. Ja, man. En nu staan we er zelf. En het is gewoon uitgevoerd. Grappig is dat ik altijd best wel veel heb nagedacht van oké, wat nou als ik een clubtourshow doe, wat zou ik dan willen doen? Dus het was wel duidelijk dat we gelijk heel het album zouden spelen. Maar daarin heb ik gelukkig echt goed met Niels en met Marty ook lopen sparren. Dat maakt de show ook al wat het is, omdat we ook zoveel lol hebben erin en zoveel plezier hebben. Maar wat ik het belangrijkste vind is de mensen die vandaag komen even anderhalf uur kan laten genieten, feesten, meezingen. En denken, wauw, ik heb zo'n leuke avond gehad en ik hoefde even niet te denken aan de dagelijkse stress die ik heb. En als je dat ook maar een klein minuutje kan zorgen dat dat gebeurt bij een optreden, dan is het al geslaagd. Goed afgestemd, hè? Ja, lekker wakker! Yes! Ah, ik heb hier zo'n tafel zin in, man. Ja, mijn doel is natuurlijk om wat ik nu meemaak, om dat te blijven doen. Het bizarre daarvan is eigenlijk dat. Dat ligt geheel in de handen van de luisteraar. Dus het enige wat we kunnen doen is gewoon een onvergetelijke show is. Boys, deze gaan we echt even een mokertje hard lopen laten. Ja? Lekker boys, let's do it! Go! Ik herinner me nog letterlijk wel gesprekken met mijn moeder. Dat ik thuis zat en zei van ja mam, ik hoop dat het me lukt. Ik hoop dat het alle effort die ik erin heb gestoken in één keer uitbetaalt. En mijn moeder zei ook van Flem, blijf gewoon je best doen, ga er gewoon voor. De kans is klein, maar hè. Ze had zo'n spreekwoord van ja, maar wat nou als ik spring en ik verdrink? En toen zei zij, wat nou als je springt en je vliegt? En toen dacht ik van ja, ik ga er gewoon voor. Ik ga jou vertellen dat het anders kan. Ik ga jou vertellen dat het anders kan. Kom maar bij mij, dan zit het al.
doe het voor die glimlach op een gezicht. Iemand even laten genieten. Dat wil ik gewoon de rest van mijn leven wil ik dat blijven doen. Dat het dan mijn werk is, dat is echt erbij. Als ik geen ene stuiver zou verdienen, dan zou ik het alsnog doen. Het zit gewoon in me of zo. Toen zei ik letterlijk tegen mezelf, als ik ooit solo ga, wil ik dat Martijn Niels in mijn band gaan spelen. Ja, als ik mijn eigen muziek, dan kom je in mijn band. Maar ja, dat zeggen zoveel mensen. Ik kan soms denken, ja, oké, laat maar zien. Ja, ik vind het nog steeds wel echt bizar dat ze nu een grote clubtour doen. En dat enthousiasme wat je ziet is gewoon, is tiegelijk oprecht. Oh, ik hou zo van die jongen. Zeg, mooi om te zien.